Maar liefst 130 mensen sprongen van de Moon de Greften in van Haans. Voor een zwemtocht van goed 2 kilometer dwars door de stad. Ziet een keer de Harlingen vanaf een andere kant, hè? Het is een mooie omgeving, mooie gracht, mooie loften. Nou, dat haast niet zwembad net. En de tocht gaat dus net door zee, wat eens de traditie is zo'n 1946. Dat koe dit hier net om de zwemmers en de veerboten elkaar in het paad zitten zoenen. Spietig, al had het voor het publiek wel voordeel. Ja, dat kan je beter zeggen. Ja. Maar dat oren, dat is, het is verder in zee. En dus wie het drok aan de kant. De bregen stieren vol en het wie benammen drok bij het Kluunplak. Bij de Leeuwenbregen moesten de zwimmers om de sluizen heen en dus moesten ze even uit het water. Al met al een zwiere tocht. Nou, na omstandigheden vond ik het behoorlijk afzien. Ik heb helemaal niet getraind of zo. Ik had het veel te druk met andere dingen, maar ondanks het niet trainen ging het op zich wel aardig. Maar het was gewoon zwemmen tot je niet meer kon. Het wie misschien wel een dregentocht, maar ik een heel bijzondere. Vooral alle publiek op de kant en op de bruggen en de boten. En dat is wel echt gaaf. Dat is bij andere wedstrijden is het echt niet zo groot als nu. Maar wie dit nou leuker als op zee? Op zee is het zwaarder. Kijk, dan heb je wat meer golfslag en zo. Dat heb je nu niet. En zout en zoet heeft ook wel wat. Het is de eerste keer dat het nou zo gaat. Nou, op zich kunnen ze dit wel vaker doen. Ook de organisatie zocht een vervolg wel zitten. Ja, het lijkt uitstekend te voldoen. Aardig wat publiek. Het is voor het publiek goed te volgen. Voor de eerste maal 131 deelnemers, daar zijn we ook zeer tevreden mee. Dus het lijkt ook onder deze weersomstandigheden een hele geslaagde dag.